In deze tweede uitsturing van Romte ben we op paard met de toekomstige bewoners van de Pijnemieden. Aanstes is ze verantwoordelijk voor het beheer van 80 hectare cultuurlandschap. Het Frieske G had er al ondervinding mee. En in Snits komen de waterstastellen aan en krijgt de tuin heel iets meer vorm. En daar mag een... 4,20 meter. Maar die moet over dwars, hè? Het is juist een wichtige dag voor de mooie van de Oudebekeep. Ze hebben bij de gemeente €90.000 subsidie aanvregen om de bosken om Oudebekeep heen op te knappen. Juist moeten ze zo volle mogelijk stemmen binnenhalen. Kom, Wim, kom, binnen. God. Nou, we hopen eerlijk gezegd dat we niet heel veel mensen komen. Want we zijn als Oldebekopers een beetje in het nadeel, vinden wij. De procedure die wordt gevolgd. Vandaag moeten mensen die hadden van tevoren een stempas moeten aanvragen. Vervolgens moet je deze kant komen, mag je je stempas inleveren. En Oldebekoop ligt juist aan de andere kant van de gemeente. Dus de mensen moeten hierheen komen en die moeten de moeite nemen om te stemmen. En dat is voor ons wel een nadeel, vinden we zelf. Wij hebben een adviescommissie. Die adviescommissie had alle onderdelen beoordeeld. Dan komt daar de uitslag van de stemming bij. En die combinatie die maakt uiteindelijk de einduitslag. En dan moeten we morgen als college dus de combinatie van maken. Het gaat natuurlijk wel om subsidie die we heel erg nodig hebben om ons project te realiseren. Dus je gaat wel alles op alles zetten. En nu begint het wachtje. Morgen komt de uitslag. De toekomstige bewoners van de Pijnemieden en ambtenaren van de gemeente Smellingeloon binnen op bezitte bij het Frieske G en Staatsbosbeheer. In de toekomst worden de 44 kepers verantwoordelijk voor het beheer van 80 hectare natuur- en cultuurlandschap. En dan is het net verkeerd om te zien hoe het oren dat doen. Maar van harte welkom in het Katlijkerschar, het gebied van het Frieske G. Aan die kant ligt een heidegebied, het Katlijkerheide. Hier ligt een bosgebied, het Katlijkerschar. En achteraan ligt nog een nat hooilandengebied, dat heet het Jonge Dellen. Het Frieske G beheert dit natuurgebied met grazers. En dat is ook de idee voor de Pijnemieden. Ik heb destijds zelf het beheerplan geschreven en ik heb op basis van de oppervlakte grasland die er ligt berekend hoeveel grazers er zouden moeten komen. En na enkele jaren, na wel 15 jaar denk ik, bleek ons dat die grazers toch een ander effect hadden dan we achter het bureau hadden bedacht. Want ze gingen niet het grasland kaal vreten, maar ze gingen de bosbodem kaal vreten. Maar daarom is het denk ik belangrijk dat het beheersplan wel vastgelegd is. Je hebt een soort uitgangspunt gekozen. Maar je besluit ook met elkaar, tenminste dat zou ik graag willen, dat je gewoon elke jaar gewoon monitort en kijkt van wat gebeurt er en ziet wat er gebeurt. Om een landschap wat al ingejocht is tot de natuur. En dat willen we verder mee uitbouwen. Dus daarom is het heel belangrijk dat wij weten wat het effect is van het beheer. Ik ga het daarmee achteruit. Of kunnen we met hele lietse ingrepen maar toch weer op een hege plan krijgen. Het beste inzicht is eigenlijk van dat natuur mooi is, maar dat het voor een deel zichzelf gewoon reguleert. En je kent alles wel vanuit je bureau beginnen en denken van nou zou ze ook ongeveer worden. Nou, Stroming, uw adviseur, had daar een bepaald beeld bij. Frieske G en Staatsbosbeheer daar ook een beeld bij. Die beelden zijn net gelijk. En ik denk dat uiteindelijk het resultaat is dat we met elkaar in ieder geval de discussie gewoon en gesprekken omgaan van wat zou nou het beste wezen voor de Pijnemieden. Er is mijn paard. In Snits is het een mooie dag. De waterstafstellingen binnen onkaan en worden pleetst. Weer een mijlpaal. Ik denk dat we die klei allemaal weer weg moeten halen, want het wordt zo'n bende, hè? Ja, Nou. we gaan nog wel terug, hè, erin. Oh, ook nog, ja. De Ben, die binnen een holblied, voor Ben hoest eigenlijk in het tastel te zetten, hè? Jou is een bult en wat verstopplakjes, dan gaan ze willen.
Nou, en de ouders komen ook en iedereen rent rond. Goh, wat is er op verloren? Kunnen we wat doen? Nou, sommigen komen grind uit de tuin heljen. Oren die dwarren dat net, want dan zeggen ze, oh, we gaan niks dienen. Maar we dan al sla meenemen? Dan zeg ik, neem maar mee. Je komt later wel om beurt. Maar nou, moet het dieper? Ja, de hele dikke klei. Het is echt bijzondere grond. Bijzonder? Heel bijzonder. Bijzonder hard. Wat is het? Het is echt Fries. Zo aan het eind van het proces kan Marian Faber weer omzien en leerpunten benemen. Voor haarzelf, maar ook voor de gemeente. Meer oerl is dan wist van, goh, die burger werkelijk beginnen en zit hij goed in het plan, dan kun je erop vertrouwen. En dan kun je ook bijsturen met de deskundigheid. Ik vind, wij broeken heel volle deskundigheid vanuit de gemeente. Als het dan samen mogelijk maakt, dan krijg je een goede boon, dan vertrouwen ze elkaar en dan gaat het groeien. En dan is het sneun te morgen in orde bekeep. En komt de mail binnen bij Gerard Jippes. Nou, daar hebben we hem binnen. Ik ben zeer benieuwd. Als bijlage is een overzicht van de einduitslag opgenomen en de toegekende bedragen. Ik ga gauw eens kijken. Aangevraagd bedrag 96.000. Uitgekeerde bedrag 91.000. Dat is ongelooflijk fantastisch. Dat is helemaal top. Wij zijn bijzonder blij. Wim en Kees, beide in het voornet positief, binnen ongenaam verrast. We waren heel sceptisch en het bleek dus ook een geweldige meevaller dat we dus een behoorlijke bijdrage van de gemeente gekregen hebben. Nou, daar heb ik geen commentaar op. Nee, dat doe ik niet. Dat was alleen maar negatief. En met andere bijdragen erbij zitten we nu op een 160.000 euro. Dat is nog niet het bedrag wat op de begroting staat. De gemeente heeft toch nog wel wat drempels opgeworpen die het voor ons erg moeilijk maken. Het is nu een kwestie van de voorbereiding afronden. We zijn haast zover. En dan moeten we het plan echt op papier gaan zetten wat de uitvoering betreft. Het plan van aanpak moeten we nu eerst maken. Na je bezoek aan het katholieke Skar wordt ook nog zien in de Pijnenmierde zelfs. Op dit stuit wordt het gebied nog als landbouwgroen beroekt en groeit er dus voedselrijk gas. De vraag is dan ook hoeveel kei erin zetten worden matten om te zorgen dat het landschap in stand bloot en net verroegt. Misschien moet je wel met 30 of 35 of nog meer beginnen. Hè, maar dan moet je na een tijdje dan dieren eruit halen. Maar ieder jaar is ook weer niet hetzelfde. Als je een koude winter hebt en het duurt tot april voordat het gras begint te groeien, dan is het weer anders dan dat het zoals dit jaar al in maart de eerste 10 centimeter gras bijna op het land stond. Ja, dan heb je weer meer dieren nodig. Dus nou ja, zo is het ook altijd een beetje een verrassing wat je precies... Maar goed, we hebben voldoende stuurknoppen met die aantal grazers om daar wel in te gaan. Maar ja, waar we precies mee beginnen, dat is nou net een van de punten waar we vandaag met elkaar over in gesprek zijn. Als je dat soort percelen ziet daar, die zijn hartstikke rijk. Ja. Ik denk dat ze daar niet tegen kunnen vreten. Nee. Dat is binnen 2 jaar ligt daar ook een grote dode mat op. Dat mag ook. Dat kan ook een beeld je ziet ook op de inbos dat die Schotse hooglanders die eten vooral op de oude landbouwgrondjes en voor de rest doen ze bijzonder weinig. Het gras waar we nu staan, dat vinden de koeien het allerlekkerste. Maar ze houden ook wel van iets erbij. Een collega van mij zei net al, ja, als je de hele dag patat gegeten hebt, dan wil je ook wel eens een keer een frikandel. Dus nou, de bomen zijn een beetje de frikandel en dit is de patat, zo maar te zeggen. Maar een koe eet niet heel graag een els. Dus hij zal nooit helemaal verdwijnen. Maar het klopt wel dat hij wel een beetje aan die blaadjes knabbelt. Zeker als ze net uitkomen in het voorjaar. Dus je zal na verloop van tijd wel zien dat ze aan die bomen knabbelen. Na je wieken zorg je in Romte dat de buurtuin in Snits hartskleer is. En giet ecoloog Rutmer Zwerver een boetendiks laan in om te zien of de terp van de toekomst de natuur net te bot versteurt. Voor meer informatie over de projecten, zorg op romte.tv.